Geert, Ja. wat een weekend. Cambuur wint mooi over Afolabi en Heerenveen wint zonder Van Persie. Ja, het is een bjusterbaarlijk barnwest. Dit is gewoon een weekend. Fantastisch. Zeker is het. Waar zit er om tafel? Ja, ik ben grote held. Ja, Cambuur-icoon Sander van der Heijden. Naast hem of bedoelst door Roelof? Nee. Dat ken ik natuurlijk. Nee, maar uw nopperspecialist zit er ook bij. Dat vind ik ook wel fijn. En natuurlijk Ando Faber. Natuurlijk. Trouwens, Johan Hansma is correct uit aanzet per 1 maart. Ja. Ze zijn nog altijd op zoek naar een nieuwe trainer bij Ja. Heerenveen. Hast u nog een tip voor Johan? Ik zou zeggen Leroy Echtelt. Maar die komt goed door in de media. Ik jongen daar de weekend. Aan tafel. Cambuur is werkelijk fiesten te sterk voor het carnavalsteam van VVV Venlo. De Ljouwerters winnen mij 4-0. En Heerenveen neemt de ultieme revanche op AZ. En bezwarge trainer Henk Brugge een midje om neerwet te verjitten. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En achter de bal Mark Diemers, even dat bekende hupke. We hebben hem er gewoon heen. Ja, doelpunt voor Cambuur. En dan het kopbaltje, ja! Het kopbaltje van Remco Balk. Het is 2-2, maar. Ik denk, ja, de kiesje van de penalty van Heerenveen. En dus wilde 2-1 en een penalty van Heerenveen. Wat een ontzettende apotheose in dit stadion is. Ja, het is Afolabi. Het is Jonathan Afolabi. Kijk, Milos Lukovic, de Servische spits, die tweede doelpunt. Nee, hij wil redden. En die karamboleert direct nog in. Ja. Dan wordt het nog 4-0 Lange bal van achteruit van de Wijs is net goed, maar die valt er van Lindey. Lindey, Maxima, jongen, Maxima, die valt goed. En het maakt het dan. Marcus Lindey. En iedereen in het stadion is compleet in extase. Is helemaal gek. Van Lai maakt het hem. Marcus Lindey. Ja, en hier aan tafel zitten de heren Geert van Tuin, Ando Faber, Roelof de Vries en Sandor van der Heijden. Sandor, welkom. Dank je. Mooi dat je er weer bent. Ja. Dat is even, Lien. Het is zelfs zo lang, Lien. Ik ga je zelfs nog, ik ga je nog een volledig kriespakket lezen. Oh, kijk. Die ligt echt al maandenlang 2023. in wet te scoren achter in de auto. Nou, dat neem ik niet met. Ja, toch? Wel even op de data. Als je niet op die postie zit. Dit Ja, dat komt ook wel. Van hem van hoe wees, ja? Goed jongens, ik maak toch eventjes waarom nou het moment van dit weekend. De grote opluchtingsshow bij SC Heerenveen. Ja, Roelof, door het doelpunt van Afolabi? daar komen we aan zo nog op. Nee, eerst jongens, Van Persie is fot en het plezier is weer waarom, Roelof. Ja, komt het wel op del, hè? Ja. Laat zijn. Ja, die opluchting en de sfeer in het stadion weer ongekend. Ik had het zelden meemaken in het stadion. Tjo, daar hebben we ook een 8 momenten west in de Aron hier, nou eigenlijk Aron de 30 hier, dat er een mooie momenten west hebben. En dan wil ik het zeker net in die regenskade van Europees voetbal, Champions League, neem het al hier maar op. Alleen nog de ontlading nee die tijd wie is zo groot. En aan de ene kant snap je het, aan de andere kant zie je een beetje maar iep moeilijk te zien uit het. Hoe ziet het eruit te zien? Alsof er een hele gemene, vervelende dictator de club verlitten had. En de koning opstingen is maar Henk Brugge in dit geval. Dat gevoel krijg je een beetje als je daar ziet. Ja, wat gevoel kreeg je hem, jongens? Ja, wel een beetje hetzelfde. Ik denk, nou ja, rustig maar. Maar Het is maar in AZ, het is een knappe overwinning. Laten we dat vooral het net is een hier. hele goede overwinning. En toch begreep ik het sentiment ook wel een beetje natuurlijk. Want er is natuurlijk wel het in Noord loskomen. Nog informatie over hoe het in de club jonwaard naar Robin van Persie. Dat we je net onverdeeld positief. Nou, als dat gevoel klopt. En ja, dan kan ik me dit wel weer voorstellen. Dan komt die trainer ervoor te staan, Brugge. En die wordt altijd. Ja, wat is dat dan? En wat is dat dan voor man? Ik ken die dat dan wel. Ja, en die flikt dan dit. Met Joey van het Berg. Volgens mij als grote aanjager, want die verdenk ik daar echt van. Dat hij echt ongelooflijk... Die zit op een persoonlijke vlak. Dus hij is een hele goede trainer op het, de persoonlijke relatie. Dus hij zit... Nou, ook is hem trouwens, had die zoon nog getraind, hè? Maar hij is een trainer die... Dat kreeg ik daar mooi. Nou al, in zijn weekend heel erg waar die jongens praat. In op in. Gewoon zijn goed gevoel houdt. En dat ontbrudt ze bij Van Persie natuurlijk heel wat. En dan pakt u Noppert bal, hè? Het is een schouderklap gewoon. Nou, om dat dan in op in oer te nemen, dat weet ik net. Maar het sluit net
niet dat het effect had. Het hond natuurlijk ook wel mij in Hij de pakt de bal, hij ontlading. pakt de bal. Ja, Want de wedstrijd voorin wie natuurlijk ook vrij bizar. Maar inderdaad, Noppert die een 100% doelpunt van komt. Ja. Dan wordt het 2-2. Dan gaat hij net terug. Krijgt Jereveen in een penalty. Die wordt mist. Dan scoren ze nog. Ja, dat helpt natuurlijk ik mij. Want wie het een Nou, ja, 1-0 Ik wil nog werd. eventjes, jongens, want voordat de Grutte gewoon de show weer tussen Jim draaien. We hebben Sander van der Heijden. Hè? En die had nog niks, jongen. natuurlijk. Die had alleen een crisispakket in ons staan. En met dankbaar vanwege. Ja, zeker, zeker. Nee, want het kwamen nou een beetje... De Bing-analisten die zeiden van het wie een Grutte middelvinger richting Robin van Persie. Nou ja, dat is uw eigen analist. Wat wist je? Nee, je kent op allerlei verschillende manieren kan je het omschrijven. Alleen dat is één omschrijving, hè, wat Perez had gezegd. Ja. Wat jij ook zegt, Rolf, alles klopt wel. Kijk, op het moment dat er in het hele stadion, zeg maar... Je hebt wel eens als er een trainer weggaat of een directeur of een algemeen directeur... Er zijn altijd wel eens mensen binnen de club die dat fijn vinden. Dat heb je overal, want elk mens gaat niet hetzelfde om. Je kan niet met iedereen goed, zeg maar, in de wereld. Alleen als het hele stadion dat zo uitstraalt met een hele selectie en staf en ook nog op de tribune, zeg maar. Dan is het niet meer een enkeling die daar, zeg maar, blij mee is. En Wie dat trouwens zou rollen, want Dovier is in het stadion. Wie het hele stadion een beetje toch wel anti-Robbie van Persie. Maar het wel zongen trouwens. Ja, na de wedstrijd, wedstrijd Kleerwier, Henk Brugge kreeg de erehaag en werd Jonas. En daarna werd er nog even zang, Robin, hoe de fuck is Robin? Maar zo, het zijn verschillende dingen. Hij is het sentiment van het publiek, wat natuurlijk vrij opportunistisch is, in die zin logisch is. Die wil je net maar een Robin van Persie of maar een Henk Brugge. Nee, maar dus die ben heel uiteindelijk- blij dat het nou positief uitvallen is in deze weken. Dat Van Persie fot is en dat Jereveen mooi Klopt. wint van AZ. Ja, maar ze werken er niet mee. Alleen ze krijgen natuurlijk in de media de laatste weken Ja. alles wel mee. Waardoor Nou. er een beeld sowieso ontstaan is, zeg maar. En op het moment is het zo, als de media iets zegt of als er iets naar buiten gebracht wordt, dan gaan mensen daar wel in mee. Hè. Het zijn net schapen allemaal. Maar dat moet- Die gaan allemaal mee met wat er gezegd wordt. Dus zal het zo zijn. Maar dus is er ergens wel opluchting. Dat kan niet anders. Maar ik zie dat de opluchting van de supporters is er dan. Nou, dat is een proces, dat was door Zeist. Maar ja, heb ik nog de spelers, de staf, Zeker. de club, van accountmanagers tot de conciërge. Daar heerste dat gevoel ik heel bot. Dus, dat bedoel ik. Dus is je er wel krijgt- een kern van waarheid? Dat het, Nou ja, je krijgt dus het moment van het vodgaan van Persie. Vervolgens krijg je het artikel van de Leeuwarden Kranten, wat natuurlijk vernietigend weer. Wij krijgen daarna als journalisten, we bellen hier maar verschillende mensen. Ja. We hier het al wel wat je hebt, maar net dat het detailleerd en vervelend wie als dat we toen al jet hier. Maar Nee. dat komt dan meer los van die spelers tot de conciërge, wat ik zei. Maar wat ik nog heel bot in zit en wat ik ken het Perez dan net weet en ik net snap ik kin. Want die zei dat het is een dikke middelvinger richting Van Persie. Dat zo wijs ik dat zo is. Maar dat is ik vooral ontzettend blied wijzen van Henk Brugge. En dat zie je de meesten wel een beetje. Die Henk Brugge, dat zie ik net erop luidt, ontzettend goed bij die groep. Dat wie dus een hele empathische man. Praat met iedereen. Wie een beetje, de sympathieke oom binnen de club. Iedereen, en die gunnen het enorm. Dat is ik vaak zo, toch zo, Sander. Mijn assistenten, je hebt vaak steeds maar een hele intelligente assistent die het echt de verstand van had. Dat wie Sto, dan denk ik. En je hebt iemand van good cop, bad cop. En iemand die het vooral er is om de stemming in de groep goed te houden. Kijk, en dat was... Pina's was denk ik meer rustiger en naast Van Persie, zeg maar. Jan Dino. En Brugge, die was... Die ken ik dus niet als assistent. Maar als jij dat zegt, dan is dat absoluut... Zal dat zo zijn. Ja. Die is op een gegeven moment doorgeschoven naar hoofdtrainer nu, interim. Ja, dan moet je toch weer naar iemand toe die dat ook heeft. En ik denk, met Joey... ik ken de andere assistent niet trouwens, maar Joey van den Berg. Joey van den Berg. Ja, maar Dat dat is is een gangmaker. Ja, maar dat De is gangmakertje, ja, maar ook onze middelste Nando, die heeft training van hem gehad, liep volledig met hem weg. Ja. Terwijl hij die had niet altijd zin om te voetballen, niet altijd zin om te trainen, dus dat had hij niet heeft hij niet van een vreemde, maar die liep echt met hem weg als trainer. En dus hij kan je echt raken gewoon, maar hij praat ook persoonlijk. Hij maakt dolletjes, hij maakt grapjes. Iedereen mag grapjes maken. Maar hij praat ook wel over persoonlijke dingen. Hè? Dus het is meer dan alleen maar die bal waar lucht in zit op het veld. En er is zoveel meer dan dat, waardoor je als
voetballen je gewoon prettig kan voelen. Maar in zo'n kwaliteit, want uiteindelijk die Joey van den Berg misschien drijft jou 4 dagen op het trainingsveld. Ja, maar dat is dan in combinatie natuurlijk met Henk Brugge, wat Roelof ook zegt, dat ze hem wel gunnen. Hè? Want die rol die Joey zeg maar nu dan ook vervult, hè, die heeft Henk dus waarschijnlijk, denk ik even, vul ik even in, de laatste periode zeg maar, onder Van Persie vervuld. Spelers zijn toch... Maar spelers zijn toch zeg maar persoonlijker meer betrokken bij zo'n assistent dan bij een hoofdtrainer. Dat is sowieso het geval. Altijd zo. Ja, en dat hebben we ook wel gehad. Ik was dan ook wel persoonlijk bezig met jongens, maar ook wel tactisch. Maar als er iemand te laat zou zijn van die spelers, en ik wist dat, 's ochtends bij trainen. Ja, ik zei niet tegen Henk van Etienne, die is er niet. Dan belde ik stiekem Etienne op van waar blijf je? En dan had je een meeting bijvoorbeeld even in het spelersroom dat je ging ontbijten. Henk ging niet tellen bijvoorbeeld. Maar ja, dan zei ik tegen Etienne, je moet niet naar binnen lopen nu. Wacht nou even. Henk weet het nog niet. Dan hoef je geen slapende honden wakker te maken. Nee. Maar Henk zei ook, ik hoef het ook niet te weten. Hè, als ik het even niet... Dat is wel een wisselwerking die je hebt. Ja. En ik denk als Henk Brugge zeg maar een periode zo met spelers gewerkt heeft, dan heb je toch een vertrouwensband. En op een gegeven moment gun je het hem dan ook. Zo werkt het gewoon. Ja, nou, in ieder geval een prachtige ontlading bij Henk Brugge. Hij hier de trend in de eigen. Misschien ook wel een beetje verdreun. Trainen in de eigen vinden van AZ, of net? Nou ja. Ik vond het volk mooi en dat zei ik in het interview nou al in. Van, dit is mijn dream. Dit is mijn dream. Zullen we er even naar luisteren? Ja, dat kan. Zullen we er gewoon even naar luisteren? Omdat het kan. Het interview van Henk Brugge. Heeft deze wedstrijd en deze week, hebben die jou geraakt? Ja. Hoe kan dat? Nou, mijn droom komt uit. Mag je nog een erehaagje lopen en zo? Ja, dat vond ik een beetje overdreven, maar nee joh, hoe de spelers dat dan oppakken. Zij voelen dat ook bij mij, denk ik. Dat het voor mij een droom is om hoofdtrainer te zijn. Want ik heb het met menig speler heb je het er natuurlijk wel over. En hoe ze dat dan samen met mij en met de staf vieren. Want in de kleedkamer ging het nog even door. Ja, fantastisch. Ja, je bent ook wel met me eens toch dat deze ontlading zo niet alleen voor jullie zelf mooi was, maar ook na het weggaan van Van Persie, dat er wel echt sprake is van opluchting. Euforie. Ja, hij vond het vooral euforie. Hij blijft nog een beetje diplomatiek. Maar die emotie, die zit natuurlijk net zozeer alleen maar in het winnen van een wedstrijdje in AZ. Maar vooral in het feit dat hij natuurlijk altijd die dream hier om hoofdtrainer te winnen. En dat nou heel verrassend dan in één keer gebeurd is. Dat hij daar als man van die groep zit. Zeker. Hij is in één keer de verlosser uit de polder, hè? Henk Brugge. Ja, vorige week wie die nog een laminaat, die nog de uitstraling van de laminaatlegger. En nou de verlosser uit de polder. Wie zei dat trouwens? eigenlijk? Ja, dat zei ik. Wie heel erg grappig. Arno Vreet hier met perspraatje bij SC Heerenveen. En dan bij al je media natuurlijk. Want ja, het eerste perspraatje van Henk Brugge. En dan komt daar Voetbal International, Ljouwte Krant, Studiosport wie er, wij wie er. En dan komt Henk Brugge binnen, jouwt elke niet een hoorn. En die zei van, jongens, ik heb niet zoveel tijd. Moet straks nog een vloeitje leggen. Dus ja, echt gebeurd. Hij heeft wel humor. Jongens, we gaan naar de stellingen. Oost wordt het vis te lang. We gaan naar Roelof. Net alleen nog Henk Brugge hier de trend in de eigen. Ik zelf ook. Nee. Nee? Nou, dat lopen we al hier net, maar goed, ik schoof het op. Andor, Cambuur met op ziek naar een nieuwe keeperstrainer. Ja. Sandor, ik zou Remco Balk altijd opstellen. Sander zit te kijken. Moet Peter van de vlag weg, denkt hij. In de keukenkampioen-divisie met deze selectie wel. Ja. Ik op een training? In de keukenkampioen-divisie met deze selectie wel. Okay. Roelof, nog een keer naar Roelof. Heerenveen had bij Henk Brugge de opvolger van Persie al in de hoes. Ja, natuurlijk. Oh ja? Ja. Ik ga het straks toelichten. Oh, dat heb je al meer dan genoeg gedaan. Oh. En dan de les is verkeerd. Als Afolabi fit is, let wel. Als Afolabi fit is hij beter als Hilterman. De vreugde de protte inlevingsvermogen met de kwestie als hij fit is. Maar vooruit, ik doe mijn best. Ja. Ja, joh. Ja? Hij scoorde zo'n mooie goal. Ja. Een mooie goal, ja. Wie staat het, Xander? Het Afolabi meer kwaliteiten als Hilterman? Nee. Ja, nou, nee. Want Afolabi is sowieso... Je ziet in alles dat hij ook niet fit is, fit wordt. Dus, hij wordt nooit meer fit. Niet zolang hij bij Cambuur zit. Nee. En het kan best zijn dat hij over een half jaar of 3/4 jaar hartstikke fit is. En nog meer als een aanname gaat werken. En dat kan hoor. Maar bij Cambuur wordt hij nooit meer fit. Hoe wist u dat dan? Wist u al meer? Nou ja, als je al zo lang geblesseerd bent aan je Achillespees. En dan speel je 2 wedstrijden. Hij heeft de laatste 2 wedstrijden achter gespeeld.
En dan kun je er eigenlijk de klok op gelijk zetten dat hij die week daarna niet speelt. Dat is een blessure, Achillespees. Ja, dat is een hele vervelende blessure. Ja, die ook door kan blijven zeuren. Hij wie inderdaad verleden week snijden op de laatste training voor Jong Ajax. Hij trainde wel mij, maar zei Henk de Jong naar Orin. Het is nog wel een twijfelgeval. En inderdaad, dan kom je op de toekomst en dan is het geen verrassing. Geen Afolabi bij de selectie. Maar dat is dus eigenlijk het verhaal, zeg maar. Ja. En kijk, Hilterman, die had zijn schouder natuurlijk uit de kom. Dat was het eerste moment dat hij. Maar die heeft iets, zeg maar, wat Cambuur echt nodig heeft in de 16. Dat is echt spits. En die maakt echt zijn loopacties, zeg maar, 100% eerste paal. Of hij haakt af. Of hij heeft zijn diepteloopacties als je gestoken kan worden. Dus ik vind Hilterman wel een betere spits, zeg maar, in... kijk, Afolabi is meer een soort... Ja, Brobby. Je kan niet vergelijken. Ja. Brobby is net... Ja, maar dat is hij wel. Hij heeft dat hij wel. kan een aanspeelpunt zijn. Een mooi aanspeelpunt. Ja. Hij zou het kunnen zijn. Nee, maar als je niet fit bent, dan werkt alles tegen. Ja, en hij precies. heeft niet de verfijnde techniek om dat te compenseren, zeg maar. Nee. Maar zo'n spits is Afolabi eigenlijk. Het is niet iemand die continu gestoken wordt, zeg maar. Nee. En hij scoorde nou een doelpunt. Een heel bekeken doelpunt. Nou, een bekeken doelpuntje. En dat deed hij gewoon goed. En dat deed hij heel goed, ja, want hij deed het bewust op een... Zwarte idee was heel bewust. Ja. Ik vond een prachtig doelpunt. Ja, nou Cambuur wint met 4-0. Eindelijk is een keer een dikke oerwinning in het eigen stadion. Wat dat onbelangrijk is, het Cambuur publiek nog net echt bedoeld in het eigen kooistadion. Zeker net. Maar voest ook Cambuur nou Geert echt goed voetballen? Nou, ik vond het alleen nog net optimaal, hoe moet ik zeggen. Het weer natuurlijk wel weer zo'n wedstrijd waarin je witte dat zo'n elftal als VVV, die misten 16 man. Hè. Dat is natuurlijk... 14 blessures, 2 schorsingen. En de ja. beste die er ombleun, die mocht maximaal in oeren voetballen. Ja, want die Dari die moest er al. En eigenlijk weer Navarone voor. Echt net echt fit, die hebben steen. Maar dat kun je dus eigenlijk net verliezen. Maar dan weet je echt, die zetten de boel vast achterin. Hè. Dus 12 linies bovenop elkaar. En Schudder, maar hij staat dan top als dan slag het net. Nou, en daar mag ze dan een compliment aan, dat dienen ze wel beter. En dan heeft het geluk dat zo'n vrije trap van Mark Diemers er een prachtig invloed, een geweldige vrije trap. En dan wist ze, oké, nou is de baan gebroken. Want zij zullen net scoren. 0 schoten op doel, hè? Bij Cambuur. Hele wedstrijd. Ja, dat is knap. Dan dat is is zeker dat knap. makkers. En dan krijg je rust in de kop en dan begint dingen te rennen. Dat ik gewoon zo. Maar Sander, hoe kan het nou toch dat Cambuur het altijd zo lastig heeft in die ploegen die daar heel bot ingraven? Hebben ze daar toch gewoon te min creativiteit voor in de ploeg? Ja, dat is wel één, vind ik. Ik vind dat ze aan de buitenkanten even... want Balk doet namelijk gewoon hartstikke goed dit seizoen. 12 doelpunten. Ja, en hij heeft de spitspositie heeft hij goed ingevuld. Maar in principe hebben ze 7 maanden zonder spits gevoetbald eigenlijk. Ja, hij die geweldig ding. Dus dat deed hij echt meer naar behoren. Hij staat nou rechtsbuiten. Maar het is niet een jongen die, wanneer een ploeg zeg maar zich ingraaft, dat hij... bij Heerenveen heb je die, hoe heet die jongen, die rechtsbuiten? Tsetskov? Trensko. Dat is wel een verfijnde speler, zeg maar. Hè? Die kan naar binnen, linkspootje, en heeft een goede trap. Ja. Sebaoui aan de andere kant, bijvoorbeeld. Sarawi hadden ze vorig jaar of 2 jaar terug. Pauwels kan dat wel, maar zie ik nog liever met iets meer ruimte in de rug, zeg maar. Omdat hij echt wel snelheid heeft. Maar is nog wel Pauwels op links. Is nog wel een speler die iemand kan passeren. Ja. Hoe bedoel je dan in de rug? Die Sjogge Clever in de rug? Op het moment dat je zeg maar, als een ploeg zich ingraaft, dan is daar weinig ruimte achter de rug van de bek, zeg maar, om daar op snelheid nog langs te gaan. Ja. Die afstand tot aan de achterlijn, die is niet zo heel groot. Bovendien kantelt de boel als Cambuur naar rechts keert, kantelt de verdediging naar links. Ja. En dan zit op rechts eigenlijk zijn de line hoor. En dan staan er 2 man om op te wachten. En dan het Balk heel snel de neiging, doe maar terug. Ja. Of je, of je moet er naartoe gaan dat je bijvoorbeeld dat Balk... Nieling heeft er bijvoorbeeld een handje van. Maar Nieling, die heeft wel een goede trap. Ja, zeker. Alleen Nieling, die crost hem heel vaak zonder dat het druk is. Dus je moet het zo zien. Als jij als centrale verdediger iets wat indribbelt en iemand moet uitstappen bij een tegenstander, dan komt er ergens een middenvelder waarschijnlijk vrij. Maar stappen ze daarachter ook nog door, zeg maar, bij de tegenstander, dan kom je voorin bij Cambuur dan, of achterin bij de tegenstander, meer 1-op-1 te spelen. Ja. Kijk, en als je dan gaat diep lopen aan de contrakant, dan moet die back helemaal naar binnen komen. En dan ligt er ruimte voor een crossbal.
Dus dan, want die bek is helemaal naar binnen gekomen en dan komt Balk helemaal vrij. Ja. En dan komt Balk zeg maar in een crossbal kan hij hem aannemen. En dan kan je met een overlap van je bek kan je een 2-tegen-1 creëren, zeg maar. Maar op het moment dat je die bal zeg maar zonder druk gaat crossen, er hoeft niemand van de tegenstander hoeft uit te stappen. Nee. Dus achterin blijven ze 2-tegen-1 staan. Dat betekent dat die back niet naar binnen hoeft te komen. Nee. Want die ruimte is er niet om diep te lopen. Want er staat nog een centrale verdediger. Dus die crossbal die daar misschien aankomt, dan neemt hij hem aan. Maar die back kan gelijk in de aanname zitten. Dus is eigenlijk het hele moment weg. En dat is eigenlijk wat ik een beetje mis op dit moment bij Cambuur. Dat Nieling vaak die bal te vroeg geeft. Waardoor die ruimte er niet is, zeg maar, voor een aanname. Het is lastig voetballen. Want de paas moet eerst echt nog op maat wezen. En dan moet vervolgens de controle nog eens een keer goed wezen. Dus je hebt heel vaak balverlies. Nee, maar die controle die is makkelijker als jij meer tijd hebt. Ja, dus als zeker. die back helemaal naar binnen gekomen is de afstand van die back naar die buitenspeler best wel groot. Heb je meer tijd om hem misschien ook nog een keer slecht aan te nemen. Ja. Hè? Maar als Nieling hem heel snel geeft, is er geen ruimte en tijd daarvoor. In de tijd dat Do en Henk de wien, stipt mij een moment voor ogen dat Kelvin McIntosh de poort op bal zet en dan gaat wachten. Ja, maar dat hebben we bewust gezegd. Ja. Dat is echt zo. Want er moest iemand uitstappen. Ja. Dat was de bedoeling. Kijk, wat wij toen op een gegeven moment hadden, is dat wij uiteindelijk wedstrijden makkelijker gingen winnen. Dus tegenstanders gingen zich nog meer ingraven. Nou, en tegenhouden is makkelijker dan iets creëren. Ja, dus je houdt het langer vol. Want als jij, je kan dat wat heen en weer. Want je staat misschien met 4 of 5 man achterin. Met 4 man ervoor. 1 spits, die staat op kopcirkel eigen helft. Nou, dat kantel je wat mee. Dat hou je heel lang vol. Ja. En dan wordt er wel gezegd, je creëert niks. Maar dat is moeilijk, hoor. Er staan zoveel mensen. Ja, nee, ik ben onder de indruk. Want wij zeggen heel vaak, Doc is het altijd heel helder uitlezen. En nou ja, goed, dan is dus een verste analist natuurlijk. Hè. Vriendenweek zit Riemer van der Velde op die stoel. En daar kwam het ook goed uit. Heeft het zoen? Nee. Nee? Even jaren, nee, Riemer van der Velde. Ik ben benijd van waar uit jouw fine dat het meeste verstoon van voetbal had. Roelof de Vries? Nou. Ja. Of Kees Rozemond? Oeh. Roelof de Vries. Hey. Oh, nou Roelof de Vries of Timo Klompen? Klompen. Ja. Klompen. Timo Klompen of Johan Hansma? Klompen. Klompen of Sander van der Heijden? Sander. Sander van der Heijden of Robin van Persie? Sander. Sander van der Heijden of Guus Hiddink? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Louis van Gaal? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Johan Cruijff? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Foppe de Haan? Gelijkspel. Nee, dat ken het. Je maakt een keuzematje. Dat is het speeltje. Foppe de Haan. Foppe de Haan. Foppe de Haan of Riemer van der Velde? Riemer. Ja, maar daar staat het ook gelijk Sander van. Ja, nou komt de beurt en dan komt Guus Hiddink. Ja, maar goed, dat is ook wel terecht. Ja, je bent terecht, ja. Die hadden die eerst Guus Hiddink. Nee, maar goed. We zijn natuurlijk bij Heerenveen. Heerenveen heeft nou aan zijn Johan Hansma. En die maakt op ziek naar je trainer. En dan ben ik heel erg benijd van waar moet nou de nieuwe trainer van SC Heerenveen worden? Doen we even zo'nzelfde spultje als mijn Riemer van der Velde. Maar wel even mijn realistische namen. Ja. Dus Gin en Stijn Schaasroelof. Nee, die heeft trouwens geen diploma. Oké, maar even realistische namen. En welke vies dan het meest goed, het meest realistisch als trainer van SC Heerenveen? Komt-ie, Sander? Gert-Jan Verbeek of Ole Tobiassen? Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan Verbeek of Erwin van der Looy? Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan Verbeek of Robin Veldman? Robin Veldman. Robin Veldman of Dick Schreuder? Zo, nou, jij noemt nou een naam en dan zeg ik Dick Schreuder. Dick Schreuder. Dick Schreuder of Erik ten Hag? Dick Schreuder. Dick Schreuder of Rick Kruis? Dick Schreuder. Dick Schreuder of Henk de Jong? Nee, Henk die gaat bijtekenen bij Cambuur, dus dat wordt Dick Schreuder. Dick Schreuder. Is Dick Schreuder die een absolute A-keus? Nou, jij noemt hem nou. Ik had hem nou niet bedacht. Dat vind ik wel mooi, want hij is ontslagen natuurlijk in Spanje. Ja. Castellon. Ja. Heeft het daar wel goed gedaan, het eerste jaar trouwens. Eerste jaar, heel goed. Ja. Bij Zwolle goed gedaan. Ja. Is een trainer die hetzelfde eigenlijk als Van Persie in het begin van het seizoen liet zien en wilde zien van zijn groep. Hè? Van de visie, zeg maar. Ja. Deze man die gaat het stadion volledig vol krijgen, denk ik, qua spelopvatting. En hij is beschikbaar. Ja, dus dat vind ik een hele goeie eigenlijk. Passant. Is het een passant? Maar passant. Maar elke trainer is een passant. Oh.
op een enkeling na. Waarom is dat dan net enthousiast? En dat is Henk. Maar, Nou, ik zie het voetballen wat hij Sjellit had bij PEC Zwolle. Daar is iedereen natuurlijk lyrisch over. En dat krijg ik wel waarom van de spelers waar die maar werk had. Dus dat is prima. Dus ik snap de keuze ik wel. Alleen ik denk dat Jereveen nou heel erg taai is om iemand met een Jereveen hard verleden binding met de club. En dat die spelers daar ik ontdek binnen. Dat juist de juiste mix is op dit stadium. Ja, maar spelers... Nee, ja, ik snap wel wat je bedoelt. De spelers zijn ook passanten. Ja. Hè, dus die Op hebben en ook... op Die na. hebben, ja, klopt. Maar 95% van de spelers die hebben... die doen dan dit. Hè, ze scoren hartstikke mooi. Nieling deed, hè? Ja, nee, maar volgend jaar spelen ze ergens anders. Doen ze het ook weer. Hè, dus, maar dat moet je niet serieus nemen, denk ik. Ik snap dat je het als club wil. Dat begrijp ik wel. Nu vooral even. Ja, maar die moeten wel zijn. Kijk... Wie hier is in de kop dan? Nou ja, Robin Veldman, denk ik dat hij... Ja, maar dan valt er in Kruis ook al. Ja, als ik kies mij. Maar qua spelopvatting en qua... Ik vind dat Schreuder, dat vind ik wel heel interessant voor Heerenveen. Lijkt mij ook wel een boeiende keuze. Dus als het doet, dat denk ik ook wel van... Wow, lijkt me wel leuk om te zien hoe dat ontwikkeling wordt. Ik vind het wel opvallend dat de naam van Paul Simonis net neemt wordt. Want die had ik misschien net supervolle Jereveen DNA. Maar hij liet no Shen... Met toch redelijk beperkte middelen. Fantastisch doet hij. Nee, maar hij doet het heel goed. Nee, maar ik denk zo dat het reëel is dat hij Go Ahead Eagles verleden zult. Nee, dat ga je al. Voor Sportclub gaat niet gebeuren. Ik denk op dit stuit is dat geen vooruitgang. Nee. We binnen het speeltje begonnen, maar realistische namen. Sorry, ik kan je hem net nemen. Het is net realistisch, maar Paul Simonis is Vodgong op het moment dat Kees van Wonderdonk valt. Kees van Wonderdonk net van niks valt. Dat zie ik net helemaal lekker in de combinatie met het team en met de groep. En ik net maar Ferry de Haan. Ze vinden dat het professionele maat, de scouting beter maat. Dat het vooral onder scouting ombrut. Ze zien echt wel dat er een paar spelers onderste binnen wij ze niks meer kennen. Simone, dus ik had van de week nog contact met hem horen. Die vindt het bijvoorbeeld fantastisch op de wijze waarop ze bij Go Ahead Eagles nou werken. Hij zei, ik zit in een kantoor, Paul Bosveld zit naast me. Die haalt alle spelers, is maar met één ding bezig. Spelers halen. Verder met niks. En die lijntjes zijn 1 heel kort. 2, begin van dit seizoen stond ik even onder druk. Alle vertrouwen, gewoon doorgaan. En zei hij, maak alsjeblieft Henk Brugge trainer van Heerenveen. En ik heb van maar die had de papieren net. Dat kan nog maximaal voor jou weekend. Maar hij zegt, ik heb van de morgen nog maar merkt, ik mocht hem citeren. Jij hebt ook wel gezien hoe die spelersgroep reageert op Henk, toch? Gewoon lekker voor de groep laten staan. Is een geweldig mens en een goede trainer. Die kleine boetes voor die paar wedstrijden, die staan in schilcontrast met het geld wat ze hebben ontvangen met het vertrek van Persie. En van wat ik vervolgens zei, mag ik dit gebruiken? Ja hoor, en snel plaatsen, want Henk is een topper. Maar dit zei Paul Simonis oer Henk Brugge. En die zei, het advies van Paul Simonis is dus gewoon... elke wedstrijd dat Henk Brugge voor de groep zit... en hij het zijn papier net, krijg je een boete. Maar accepteer die boete maar. Nou, ik weet eerlijk zo net of hij wit. En dat weet ik namelijk net hoe erg die boete is. Dus dat is wel redelijk cruciaal. Is dat een realistische gedachte, Sandor? Denk je dat Henk Brugge op termijn... of misschien nou ik wel dit seizoen allemaal je als haartrainer? Hij begint in mei, maar als je een coach betaalt voetballen, UEFA. Ja, ik weet niet wat de regels zijn. Ik denk dat de KNVB er heel strikt in is. Ja, dus dit zijn de regels. Termijnen staan al vast van tevoren. Zo lang mag het. Ja. Jouw weekend en meer. Dat zal het zijn. Dus daar gaat de KNVB niet een uitzondering in maken. Nou, schiet het ziel staat te wijzen dat er in Frankrijk is er ergens een trainer. En die doet het zaak goed, maar die heeft een goede papier net. Ja, klopt. Bij Stade Brest, toch? Ja, zoiets. Ja. En Stade Reims. Ja, die laten ze zitten en ze accepteren die boete. Want hij wint alleen nog maar. Hij heeft de papier net. Klopt. Ja, dat is ook wel weer. Hij door het speeltje voetbalmanager. Oh ja, dat is heel goed. Ja. Zij is hij uiteindelijk derkamer inderdaad. Maar over de scouting, hè, want hier met terror. Nou ja, we hadden ook over scouting, Bosveld en bij Heerenveen. Hè, maar wat is de volgorde, hè? Want bij een club, je hebt een bepaalde scouting. Nou, dan trek je bijvoorbeeld bepaalde spelers aan. Die krijgen een contract voor zoveel jaar. Maar wat voor type spelers zijn dat? Zijn dat de spelers die op dat moment een trainer nodig heeft die nog een jaarcontract heeft? En de volgende trainer heeft het probleem, want hij heeft voor 3 jaar getekend, maar hij wil een ander soort type spits hebben. Ja. Dat is cruciaal natuurlijk ook in de voetballerij. Want ik denk dat, in mijn gevoel, bij Go Ahead is het heel simpel. Deze type spelers willen wij hebben, want dit is ons DNA van de club. Punt. Ja. En daar zoeken wij een trainer bij. En matcht dat niet, zoeken we een andere trainer. We zoeken geen andere spelers. Nee.
En die kant moet je ook opgaan. Nou, dat ze bij Heerenveen volle minuten. Ja, Maar overal, maar ook, maar dus ook bij Heerenveen. Want Ja. als je nou kijkt van wat voor type spitsen bijvoorbeeld heeft Heerenveen. Jukovic bedoel je dan nou? Of Ja, of die Roemeen ook. Of Moldavië, Niculescu? Ja. of Moldavië. Ja, maar maakt wel uit. Maar. Wat voor type spitsen zijn het? Kan je daar hoog met druk zitten? Kan je daarmee inzakken? Ja. Want ja, we willen eigenlijk misschien wat op de counter spelen. Maar ja, als die de 100 meter in 1,5 minuut loopt, ja, veel plezier. Het binnen alle Maar treinen ja, kapstok wat willen we dan? Oké, dan willen we vooruit hoog druk zetten, want we hebben zo'n spits. Maar we hebben de wijs achterin staan. Ja, maar we gaan hoog druk zetten. Maar zo ga je dus naar een heel compleet plaatje vanuit een club. Wat is je visie? Wat is het scoutingsmodel? En welke trainers zoeken wij bij onze visie? Nou, wij hebben een onderzoek, Sandor. Ja. Een onderzoek bij de Sportcast. Van de joggers, de prijsvraag van Vlinwieken. De joggers van Vlinwieken, die Koen van de Sportcast Koen, haar favoriete trainer, Koen is een kenbaar maatje. En van alle insturingen, 90% van de joggers van de Sportcast, die willen Gert-Jan Verbeek. Ja, maar dit ging over scouting. Nee, we hebben hoe scouting. Maar wat voor trainer wil je van de groep? Ja. Oh, ja. Nou ja, maar kijk, Gert-Jan, die kent de club als geen ander. Toch? Ja. Ja, dus dat is... Gert-Jan had nog niks yet trouwens. Ik ga hem nog even splitsen, Nee, maar dat gaat ook niet gebeuren. dat gaat ook niet Arjen, gebeuren. hier staat, kijk door realistische naam. Maar waarom komt Gert-Jan Verbeek dan? Is dit Nee, een boemerang? Nee, hij het zelf zo, zolang als Hansma er zit, word ik geen trainer. Nee, maar dat ben is de woorden duidelijk. van Gert-Jan. Klaar. Dat En ik denk Hansma dat zit er Gert-Jan toch al wel 2 redelijk, zich wel redelijk altijd aan zijn woord houdt. Dus, en daar zal hij ook voor staan. Connecties te maken, maar ja, dat is al te ingewikkeld om u te lezen, maar dat laat ik wel dan weer net. En wat het is wel een beetje, want ik kwam Gert-Jan Verbeek in en die zei. Ze ben natuurlijk maar de helden van Heerenveen bezig in die wedstrijd van 22 maart. En hij zei, ja, dan kom ik hier drijf jou een keer in en dan spreek ik die hele directeur net. Die komt gewoon net eens even naar je taai even. Hey, hoe is het? Hoe gaat het? Praatje maken. Niks, 0 noppers. Ik zei, ja, dat kan toch niet? Nee. Nou, als Maar dat gaat is ook zoals zijn hij goed zegt, recht, dan hè? snap ik Wat dat. hij... ik vind het ook wel weer mooi dat hij dat zegt. Als die er nog zit, dan kom ik niet. Nou, dat is wel mooi. Ja, dat is wel helder. Ja, maar dat is toch prachtig? Dat is gewoon duidelijk. Hey, Cambuur zit nou 5e. Dordrecht, dat is de nummer 2, had 4 punten meer. Denkst je nog dat Cambuur bij de bopperste 2 eindigt? Dat wordt wel... Het zou niet goed zijn. Zou niet goed zijn? Nee? Krijgen we dat weer? Word ik zo Vertel moe. eens. Hier word ik zo moe van. Nee, maar zie jij Cambuur met deze selectie volgend jaar in de Eredivisie Ja, maar maakt dat handhaven? nou uit? Je wilt toch altijd het hoogste halen? Ja. Ja, Heerenveen moet niet Europa heen. Ze Nee, niet dat te klopt. zoeken. Nee, Wat maar- een onzin. Je wilt altijd het hoogste Nee, halen. maar als zij kunnen promoveren, zullen ze het ook zeker doen. Nou. Zij gaan niet de laatste wedstrijden verliezen. Nou, dan zijn we er toch. Dat is toch helemaal niet goed? Dat is toch helemaal niet goed? Als het niet gebeurt, dan zou ik dat heel positief... Waarom? Nou, omdat dat... Kijk, als zij nu promoveren... en je vliegt er volgend jaar weer uit... omdat je of paniek aankopen gaat doen... of in de winter weer 10 aankopen gaat doen... om weer, hè, Er zijn wel heel veel aannames. Maar Nee, ja, maar ja. dat gebeurt vaak. Hè? Dat zie je vaak bij clubs die het uiteindelijk in de winterstop... kiele, ja, nee, net niet. Dan komen er allemaal aankopen. Allemaal mensen die ze binnenhalen. Niemand is fit, want anders kom je niet in de winter. Dan heb je dus niet gespeeld. Geld weggooierij. En je kan eigenlijk helemaal opnieuw beginnen... terwijl je nou iets aan het opbouwen bent. Ik zou... Ja, als je de kans hebt, gaan ze zeker promoveren. Maar ik denk ook niet dat het gebeurt. Want ik denk dat het net niet goed genoeg is voor de top 2. Ja, want ze hebben het heel lastig, Andor. Want ze hebben het heel lastig in die wat mindere ploegen. Hè. Top Oost, dat zijn er niet correct. Helmond Sport, Jong Ajax, Jong PSV. Maar er komt nou een hele drege serie, jongen. Maar Den Bosch, Dordrecht, Volendam, Graafschap en Emmen. Ja. Hebben ze dan meer, jongens? Ja, 15 punten volgens Henk. 15 punten, ja. Die binnen alleen tekenen. Ja, want dan ben je gewoon beter. Nou, dus just het wel. Dat lijst nog wel, zei ze. Er is Volendam Lekker springt wel. eruit. Maar daarachter, nou, Dordrecht zit nog twadden, omdat Excelsior de Hondel kwijt is. Maar als just ADO Den Haag komt in Nieke Hindel op. Ik had die bekerwedstrijd zien en die competitiewedstrijd. Ik vind ADO echt een heel matige ploeg. Ja, maar Gaat het waarschijnlijk wel redden. Nou ja, je hoeft die maar een vlak lieds van Micham, beetje boven jezelf uit te stieren. Of je toch ook gewoon serieus mee om promotie. En inderdaad, Ja. mocht Cambuur die komende rieren een beetje terugkomen. Geef je een punt aan Jerry, correct? Nou ja, nee, maar dat is een beetje flauw. Maar Henk, ik interviewde Henk en die zei van, nou ja, hij wie blied en opgelucht dat ze dit maar zo'n mooie rommel is prima, dat snap ik. Maar
Toen zei hij iets van, ja, en al krijg je, ik zeg maar, een pittig programma wat er staat te wachten. Hè, ze krijgen neemt. Ja, maar zei, in die ploegen ben wij gewoon goed. Maar dat snap ik ook wel. Ben wij beter. Dat snap ik ja, wel. dan zeg ik van, dan moet dat maar resulteren in 15 punten. Ja. En als dat zo is, dan doe je lekker weet mee, je, hoor. ik snap Henk helemaal heel goed. Want kijk, die ploegen die graven zich niet helemaal in. Nee, absoluut niet. Hè, dus ergens krijg je meer ruimte. En als een Mark of een Natti meer ruimte krijgt op het middenveld... en Pauwels krijgt meer ruimte in de diepte... Dus en een Hilterman zou fit zijn... Ja, weet je, ik snap hem ook wel. Dan heb je ook... Dan snap ik heel goed dat je als trainer zegt van... nou ja, goed, dan hebben wij 100% kans tegen elke club. En we hebben misschien wel meer kans... klinkt heel raar, dan tegen jong Ajax uit... Ja. Die met een heel jong team speelt. Maar die waren wel allemaal best wel goed in voetballen. Een goede voetballer. Zo had ik het even. Maar die keeper die is bij Topos op 10 staan. Ja, die keeper van Ajax. Ja, bij VVV. Maar ze krijgt, hè, Sander? Want heel stiekem, ze krijgt, hier is toch wel even een primeur, hè? Tussen neus en lippen. Ja, want- Toen zei dus gewoon, misschien ja, slip of de tong, het kind nek. Maar Henk de Jong verlengt zijn contract met 2 jaar. Ja. Maar daar is nooit echt twijfel over geweest. Dus dat is bij deze. Bij Kenopus melden. Nee, er is nooit twijfel over geweest. Echt niet. Wel bij Henk zelf. Wat zei je? Wel bij Henk zelf. Nee, niet bij Henk zelf om het wel of wel niet eens te wat doen. andere signalen. Ja, ik Nee, wel. net- En ik zit er misschien net wat meer min in. Nou ja, bij Henk. Er wie Nee, net bij geen anderen twijfels bij Henk om het wol of net te dwan. Want Henk wil terug. Alleen Henk had wel twijfels gewoon over wat de club mij terug is. Ja, dat heeft Henk wel. Ja. Henk Maar dat komt omdat uiteindelijk, eind van de streep, wil iedereen verlengen met Henk binnen de club. Iedereen. Artegraaf, Allemaal. Pieter Alleen, Kooi. Lars Lamboy. nee, Ik echt, geloof het. dat allemaal is is geen allemaal. regel. van. Let hem even op Alleen op praten. het moment graag. dat dat niet zo wordt uitgedragen, niet duidelijk gemeld wordt, Wat aan de hand was, dat was er aan de hand. ja, maar dat is er aan de hand geweest. Dat was er aan de hand. Kijk, en op het moment dat dat gebeurt, ja, dan ga je het zelf invullen. Dat is ook logisch. Denk ik, Nee, van, dat snap ik zit hier al zo lang. Waarom hoor ik nou niks? Ja. Of er is in één keer ja, natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. Dus ik snap wel dat Henk dat gevoel zelf had. Dat sprak je uit, hoor. Ja, maar dat mag ook. Want het is ook een gevoelsmens. Ja. Maar het is niet zo. Oké. Dus die gaat... kijk, wat bij Cambuur wel veranderd moest worden... en gaat veranderen... is dat er structureel een goed plan komt voor de komende jaren. Zeg Dat maar. is geschreven, als dat goed is. Ja, en daar heeft Henk ook in meegeschreven. Dat heeft Henk in meegeschreven. En dat is ook iets wat de club heel graag wilde. Ja. En waar Cambuur ook, waar Henk uiteindelijk ook heel blij mee was. Alleen dat ook. Ja, als dat vanaf moment 1 uitgesproken wordt, dan was er 0 discussie geweest. Ja. Hè, dus Je moet je er allemaal aan een bepaald idee en plan conformeren. Dat is fijn, want dan kun je op die manier verder. Tuurlijk, en dan zeggen tuurlijk. altijd weer terug naar het plan. Van, hey, dat Precies. hebben we afgesproken. Maar nou even, maar dan toch nog eventjes de volgende stap. In wat voor rol Justo Henk dan dat trainerschap invullen? ja, maar die moet gewoon hoofdtrainer blijven. Hij blijft De gewoon komende hardtrainer. jaren. Jazeker. Maar het is wel zo dat die assistenten van hem, Ja. wat het direct maar worden, die krijgen wel wat meer verantwoordelijkheden. Want Ja, maar dat is niet erg. Want kijk, Henk is echt een hele goede trainer. Alleen, en elke trainer heeft nog specifieke kwaliteiten. En ook wel elk mens heeft zijn kwaliteiten en tekortkomingen. En Henk moet echt altijd in zijn kracht blijven. Want dan kan hij misschien nog wel 15 jaar doorgaan. Of hij dat wil, dat denk ik niet. Nee, maar snap je? Maar je moet spelers, als jij als trainer voor een groep staat, je moet je spelers ook in hun kracht laten komen. Ja. Maar dat is hetzelfde in je staf. Als trainer ook. En je staf ook. Dat moet gewoon... je moet een goede aanvulling op elkaar zijn. En je moet als hoofdtrainer in je kracht blijven. ja. Maar Jeroen Burghout gaat fot. Is dat zo? Nee? Of die oren. Er gaat toch één assistent fot? Ja, dat is helemaal natuurlijk. Nee. Alleen Burghout heeft een oor in het contract. Burghout Je hebt een contract oor in het erin. contract. Ja, dat is wat Oké, maar goed, omdat nou heel de namen Maar- circuleert van Precies, we gooien er toch even in. Dennis van der Rey. Maar Dennis volgens van der mij gaat Burghout niet weg. Volgens mij gaat hij de cursus doen. Ja. Dan heb je dus minder tijd van Cambuur.
Nou ja, of een soort stage. Ik weet niet precies hoe het is allemaal... Maar volgens mij, het is niet zo dat hij weggaat, volgens mij. Maar komt er dan een extra assistent gewoon? Want ze hebben dat denk ik wel, ja. Rick Rijnsma ook nog. Uitbreiding van de staf. Ja. Dus. En dat zou Dennis van der Ree willen kennen. Dat zou ik een hele goede optie vinden, ja. En waarom vies dat Dennis van der Ree een goede optie? Dennis, ik ken Dennis als speler. Als linksback, of wat wie het? Rechtsback. Rechtsback, ja. Maar echt een heel prettig persoon is het. Geweldige vet. Ja. Maar hij kan ook heel goed observeren. Ja, hij is tactisch goed, hij observeert goed, hij is rustig langs de kant. Dus dat is wel iemand die... wat voor een hoofdtrainer heel belangrijk is. Dat je iemand hebt zitten. En niet allemaal met op de tribunes met oortjes en van alle kanten word je... Dat heb je ook wel eens tegenwoordig. Ik vind, op het moment dat je... Ik vind het een beetje overdreven. Ik vind op het moment dat jij langs de kant zit, moet je het gewoon kunnen zien. Ja, dat lijkt mij ook voor ja. Dat vind ik wel een beetje ouderwets. Maar Dennis van der Ree dat misschien een beetje kwalitatief net niet goed genoeg als je bovenin moet zitten. Maar, en Dennis van der Ree hoeft net bovenin te zitten. Ja, dat kan ook. Maar... Zit hij bij Go Ahead net? Die kan wel op de bank zitten en dan shot hij het. Ja. Hij had bij Go Ahead Eagles ook een heel soort verantwoordelijkheden. Tegera Berghuis. De heid van Steven Berghuis. Nee, het broertje toch? Of is het broer? Ja, dat is Pico. De rest ook nog Pico speelt. Christian is het. Sorry. Die is ooit blessure rekken bij de botsauto's, hè? Dat weet ik dan wel toevallig. Maar goed, maar daar had hij een heel soort verantwoordelijkheid. Nee, dat kan niet zo de buurt. Maar Pico Berghuis kon wekenlang net voetballen omdat hij blessure rekken een zwaar ongeval met de botsauto's hier op het Zeiland. Maar goed. Maak je die verhalen al, Andor? Dat hij een heel soort verantwoordelijkheden had bij Go Ahead Eagles. Dus dat hij bij Cambuur ik inderdaad die extra verantwoordelijkheden misschien vol krijgen kan. Maar ze krijgt hier met ook de rol van assistenten. En Henk Brugge. En dan moet een beetje voor de sfeer zwaartje. Maar de sfeer goed in elkaar. Dat is Burghout. Dat is Burghout. Ja, die regelt alle uitjes. Hij is ziekersmol. Want hij had een ernstige infectie had hij oplopen. Maar hij weer toch bij de wedstrijd. En hij zei, op het training, ik heb pap in de been. Ik ken alles vooruit. Maar hij had wel georganiseerd dat de selectie carnaval vieren kon ergens in een etablissement, wat hij allemaal had alles regeld. Ja. Hij geeft alles uit eten, maar de buitenlandse spelers. Gaat het regelen. Naar de botsauto's. Hij regelt het al. Hij zei, maar ik ben zo ziek dat ik dan zelf wegga. Maar dan... En hij had ook een trainingskampje regeld voor. Want het is straks Interland weekend. Dan gaan ze naar. Dan ben ik even, had hij me verteld waar. Nou ja, niet op een Vedo, maar ergens anders. Maar hij is dus een sfeermakker. En dan is Dennis van der Ree is dus steeds met de voetbalman dan op die Henk bijsteen mat tijdens de wedstrijd vooral. Ja, in samenwerking met Rick, denk ik dan. Alleen, kijk, Dennis heeft ook zijn coachveld voetbal, volgens mij. Ja. Dus kijk, eigenlijk moet je het zo zien dat het Henk nog iets meer zal kunnen gaan ontlasten, zeg maar. Dat denk ik wel dingen. Dus. Waardoor Henk gewoon volledig in zijn kracht kan blijven. En ik denk... Het is meer een Engelse managerachtige rol. Iets meer in die hij kant zit er wel op. bovenop, hoor. Okay. Maar dat moet ook. Hij moet wel natuurlijk. Ja, zeker. Ja, hij zit op het veld. Hij zit er bovenop. Maar hij is ook het uithing. Hij bloot het uithingboert. Hij doet de interviews naar ouderin van de wedstrijd. Ja. Nee, maar ook besprekingen. En ook, hij moet ook, zeg maar wel, er bovenop blijven zitten. Maar anders vind je anders is er ook niks aan. Maar je moet zo Van der Ree wel wat meer bieden. Want die zit nu bij Go Ahead Eagles als assistent. En die kan er ook bij tekenen. Ja. Dus dan als je hem dan mag je Van der Ree wel echt iets bieden bij Cambuur, waar je zegt. Ja, maar misschien trek je het dan ook wel. En dat in detail weet ik dat plan dus niet. Hè? Dus ik zeg nu iets wat misschien helemaal niet waar is. Maar dan kan je misschien bieden voor na 2 of 3 jaar als Henk bijvoorbeeld een andere rol binnen de club werk zegt, weet ik niet. Maar dat je hem dan zeg maar door kan laten schuiven. Dat hij een trokgroei, dat er een trokgroeimodel Van der Ree is wel jong, is ambitieus en talentvol. Want dat is wat in het beleidsplan zit. Dat is wat, en dat is een beleidsplan van 5 jaar. Daar hoe je net van Joert op morgen op hoort. Precies. En Henk is 60. Ja. Dus we hebben 5 jaar en dan is hij 65. Klopt. Nog 2 jaar en had hij alweer. Er zijn mensen die gaan zondag die nog net iets met pensioen. Dus, nee, maar het is wel... die kant zou het bijvoorbeeld wel... Zo zou je iets bijvoorbeeld
kunnen bieden om hem ergens los te weken bij een go-ahead. Waarbij die perspectief, perspectief bieden. Ja. Hey, jongens, Maar dat weet ik dus niet. Nee, die hele dreigserie die eronder zit te komen. Den Bosch nog 1 keer. Den Bosch, Dordrecht, Volendam, de Graafschap, Emmen. Dan weten we meer. Hè? Als die wedstrijden erop zitten van... wordt het echt streekjocht? Of wordt het daarom. Dus Dan weten we wel meer. meer. volgens mij nog 4 wedstrijden erop. Jongens, het gaat gewoon gebeuren hoor. Ja. Volendam 4 punten los. Worden zij kampioen? Muren is gebaseerd, hè? Ja. Maar Volendam die gaat sowieso omhoog. Want als jij in de keukenkampioenenvisie een voorhoede hebt en spelers hoog op middenveld en qua buitenspelers die elke wedstrijd, hoe slecht je ook speelt, het verschil zou kunnen maken. Ja, als die kunnen elk moment verschil maken. Ja, met 2 doelpuntenmachines en Jamie Jacobs die op de bank zit, die er ook nog achter zit. En, Eigenlijk is het helemaal net de verdienste van Rick Ruijs. Elke nieuw wie kampioen wordt met Nee, Volendam. want je moet A, wel een visie hebben en B, je moet wel jongens ook wel tevreden houden. Hè? Hij moet ze wel in een kruiwagentje houden, hè? Zeker. Ja. Maar zij zijn te goed voorin. Kijk, want ik denk dat je van 38 wedstrijden speel je er misschien 8 heel goed in een seizoen. Nou, dan speel je er ook een stuk of 10 of 8 speel je echt niet goed. En je hebt 20, nou ja, dat is gewoon prima. Soms beter dan de tegenstander, soms gelijkwaardig. Maar als je dus in die 20 wedstrijden een aantal jongens voorin hebt die 15 wedstrijden verschil maken, nou, kus je zo. Maar even leuk, hè, Volendam, hè, die steekt er dan bovenuit. Maar laten we nou even kijken naar Cambuur. Hè. Er is geen club in de eerste divisie die nog even een Hilterman kan halen in de winterstop. Hè. Er is geen club in de eerste divisie die even een Mark Diemers aan zich kan trekken. Er zit een stukje kwaliteit, hè? Ja. Lieling. Klopt. Keepertje. Alleen Den Haag is wel... Ja. Nee, wel een redelijk... Kijk, die hebben wel een heel niet jaar... dat het 2 vingers in de neus is promoveren, kijk, maar... Je moet het wel zo zien dat Cambuur 7 maanden zonder spits gespeeld heeft. Ja, nee, dat is... Dus die hadden niet de mogelijkheid om in augustus een spits te halen. Nee. Hè? Of in juli. Nee, ze hebben niet de luxe die je Volendam had, absoluut niet. Maar daaronder, daar vergelijk ik het mee. Ja, een ADO heeft wel nog een Van Miegen met een Vlak. Nou, die hadden een lead-bonus. Nou ja, dat is ook niet... Maar ik vergelijk het maar met de Graafschap, ADO, Dordrecht... kan je nog veel minder dan dat? Ja, denk ik absoluut niet. Nee, maar dat is het ook niet. Maar dat is Lucien. Toen komen de 4 wedstrijden. Dan wordt het een soort duidelijkheid begrepen. Maar ik zeg ook niet dat ze het sowieso niet halen. Even meer. Ik zeg niet dat ze het sowieso niet halen. Nee. Alleen er is natuurlijk wel een groep daaronder. Ja. Ik denk dat plekje 2 tot en met 6... Ja, noem maar kop of munt. Ja, en als ze nou allemaal gelijk stonden, dan had je het echt niet geweten. Nu zeg je, nou, Dordrecht staat 4 punten voor op Cambuur. Oh, dat zijn 2 wedstrijden. Krijgen ze nog thuis. Als je die wint, is nog 1 puntje. Moeten ze ergens laten liggen. Dat doen ze ook wel. Maar moet Cambuur niks meer laten liggen. Is dat een zekerheidje? Nee. Den Haag, ja, staat er iets beter voor. Ja, zeg het maar. Want Cambuur is niet kwalitatief ook niet minder dan al die ploegen. Nee. Alleen ja, wie krijg je nog even thuis? Wie krijg je uit? Dordrecht uit. Oh, dat kan je vertellen. Dordrecht thuis. Volendam uit. Maar Dordrecht zelf ook, hè? Ander weer erbij. En Ander het altijd in mij zijn... Hier is er wel zo allemachtig van veel te regen. Die ja, maar Dordrecht uit is voor niemand leuk. Nee. Voor niemand. Kachel staat op 48 graden in de kleedkamer. Ja, maar dat zijn allemaal van die dingen. Die kachel. 48 graden? Ja, het is daar zo bloedheet in die kleedkamer. Ja. Krommerdijk. Altijd. Mooi man. Altijd. En als je eruit speelt... En bij Dordrecht zelf niks aan het handje. Gewoon lekker temperatuurtje. Ja. Joggetje graden. Dat is echt zo. Dat is echt waar. Oh, die koek erin. Ja. Geweldig. Nou, we bellen wel eens mijn Bos gaat. Ik heb even vragen hoe dat zit. Pascal. Ja. De binnenperen joggersvragen binnenkamer, Sandor. Even een heel vlugge terughinnen. Ja. Deze man of vrouw die zei van het voetbal van Cambuur is net heel erg leuk om naar te zien. Libbert Cambuur boppen zien storen? Nee, dat vind ik niet. Nee. Want kijk, Cambuur heeft ook wel goede wedstrijden of fases in wedstrijden laten zien. Hè? En ik vind Cambuur op dit moment een beetje als Ajax, zeg maar. Het is niet heel sprankelend, maar je wint er niet zo makkelijk van, hoor. En dat is Cambuur, ja. Nou, maar achterin ook. Hè? Die keeper. Ik vind echt een goede keeper. Ja. Ik hoop dat ze voor 10 jaar vastleggen en dat ze volgend jaar verkopen voor 6,5 miljoen. Maar het is echt een goede keeper. Is hij de meeste transferwaarde van deze spelers? Dat denk ik wel. Ja, Pauwels. Ja, precies. Messiera vind ik wel een potentiële goede... Een jongen met aardig wat potentie nog wel. Ja, dat brengt me gelijk bij de volgende vraag, Sander. Want binnen No en 2 jaar wil Cambuur in de eredivisie voetballen. Op welke posities moet je je dan versterken? Heel veel. Oh, heel veel? Ja. Maar de keeper dus net en de Rios Beck ook net. Nee, Mark natuurlijk niet. Diemers net. Pauwels niet. Maar je moet
je weet niet hoe heel de man natuurlijk doet, maar over 2 jaar is die ook natuurlijk weg. Hè? Zo werkt het ook. Nee, dit seizoen al. Ja, daarom. Wel, ja. Dus, maar je moet een voorhoede hebben je moet specifiek zijn. Dus als jij... hoe gaat Narti zich ontwikkelen de komende 2 jaar? Ja, misschien wordt hij wel veel te goed voor Cambuur in de Eredivisie en gaat hij weg. Zou kunnen. Want hij heeft wel potentie. Zeker. Zeker. Alleen ja... Hij laat het niet. Een zuurtje. Zuurtje. Hij laat het. Soms dan denk je zo, hij neemt hem aan en hij is 1 keer weg en dan is hij ook weg. En soms denk je van, wat is dit nou? Hoe kan het nou zo traag zijn in 1 keer of zo? En hij is net beslissend. Hij scoort moeilijk. Ja, en hij maar dat echt vind ik. Goeie pasen tussen terug. Ja, ik denk dat het probleem met Cambuur qua goals maken, dat heeft ook met elkaar te maken, denk ik. Want Cambuur is moeilijk te verslaan, dus dat is wel een kwaliteit. Maar qua goals maken, ik heb het ook wel eens met Henk over. En die zegt ook van te weinig spelers echt in de 16 meter. Dus die daar automatisch komen, zeg maar. Als je nou even teruggaat, bijvoorbeeld buitenspelers. Dus op het moment dat ballen komt altijd voor de goal. Samen met Spits. Ja. Die is er altijd. Altijd. Maar Pauls niet. Dus als Balk door is, Pauls moet voor die goal zitten. En ik zei, ja, dat is ik heb wel 1000 keer hem zeggen. Maar ergens moet het... Ja. En Mark moet in de 16 zitten, hè, bij wijze van. Maar ja, als hij de bal ophaalt, zit hij niet in de 16. Nee, het is hier van buiten. Dus als Galvez dan op het middenveld staat, maar dan moet hij eigenlijk in de 16 zitten. Maar dat is eigenlijk linksback. Snap je wat ik bedoel? Dus er zijn soms net te weinig mensen in de 16 om nog meer goals te maken. Alleen betekent ook dat je dus in je restverdediging, je staat ook wel weer verdedigend wel redelijk goed. Waardoor je minder kansen en minder goals tegen krijgt. En ik nog een goede keeper, dus dan verklaart het een soort natuurlijk. Ja. Jongens, de laatste vraag nog van de joggers is van Roelof. Krijgt PSV het komende snur nog dreig? Tjin het Jereveen van Henkie Brugge. Nou ja, vooral maar die laatste win erbij. Ja, hè? Ja, nou ja. De verlosser uit de polder. Normaal gesproken ga je naar Jereveen AZ, denk je, AZ had laatste peken Sjoen, heet je Galatasaray, die spelen die ploeg met Morata en zagen compleet van de mat af. Ja, die wint helemaal niks in Jereveen. Dat is echt zo slecht. Pas in de eindfase dachten ze, nou, je ziet weer dat ze een beetje kunnen voetballen, maar Klaasje erbij en zo. En toen waren ze ook wel echt goed trouwens. Toen waren ze echt wel beter dan Heerenveen. Kwam ook een beetje door die fout van die 2-1 natuurlijk. Hè, die kwam uit. Ja, maar eigenlijk een paar minuten daarvoor was het al. Ja. Toen kwamen ze er niet echt meer vanaf. AZ die pakte heel veel ballen aan tweede ballen. Veel voetballers weer door. Kregen ze weer een kans. Balletje voorlangs. Noppert pakte nog een goede bal. Ja. Noppert voelde wel een beetje de gelijkmaker aankomen. Noppert trouwens gewoon in de basis, Tjin. PSV? Ja, hij natuurlijk eerst al van de blessure van Mickey van der Hart. Stel je voor Van der Hart is fit? Nou net wisselen toch? Nee, zo'n wedstrijd kun je Noppert net wisselen. Ik denk dat hij stimloos is. Ja, Sandor? Ja toch? Noppert blijft stingen. Ik wel, ja. Ja, natuurlijk. Staat ook zoveel leuk. Maar het leuke hoop ik ook voor hem. Dat hoop ik, ja. Het leuke van PSV is dat PSV de laatste 8 wedstrijden 1 keer woen had, leuk. Ja, hoe is dat mogelijk? Toch? En dan ga je naar Jereveen zijn er daar en je gaat nou 30 punten. Dus ja, je maakt er nog 3 of 4 punten heen, dan ben je veilig. Maar jongens, dat PSV, dat is soms iets ongrijpbaars, hè? Ook als trainer. Ja. Maar dan ga je naar die selectie kijken en dan ga je even... Kijk maar eens vooral achterin bij PSV. Vorig jaar wonnen ze natuurlijk wedstrijden heel makkelijk. Nou heb je dit seizoen... Ze scoren wat moeilijker, hè? Oké, dat kan. Maar achterin waren ze echt wel goed vorig jaar. Maar als je het nu vergelijkt, Ledesma en These... dat is een redelijk verschil, hoor. Ja. Je had die krullenbol. Ramaljo. Ja, iedereen had wat te zeiken op hem, hè? Ja, is goed. Kon niet goeie voetballen, verdediger, hoor. Nee, maar is een goede verdediger, hoor. Ja. Nou staat Flamingo er. Echt een talent. Ja, heeft ook goed gedaan in het begin. 100%. Maar dat kan zo een beetje gaan. Ja. Boskakli geblesseerd geweest. En op links heb je nu in plaats van Serginho Dest heb je nu Malasia. Ja, valt volledig door de mand. Ja, voorlopig wel, ja. En dan heb je nog een keer op middenveld dat Schouten en Veerman een keer net even in een mindere fase zitten. En dat kan allemaal. Maar dan, op een gegeven moment ga je zoeken, hè, als trainer. Ik van win een keer, een paar keer niet winnen. Ik doe Perisic er even in voor Bakayoko of zo. Ja, ik noem even niets. Of je kan hem ook wat anders gaan verzinnen. Maar op een gegeven moment ga je zoeken en dan werkt het ook niet. Maar dan heb je eigenlijk die 2 allebei niet helemaal tevreden. Ga je het middenveld een keer zoeken. En dan krijg je een keer een goal tegen omdat je verdedigend net niet meer goed genoeg bent, zeg maar, vergeleken met vorig jaar. Je scoort wat moeilijker en dan verlies je een keer. Nou, dan moet je dan uit naar Feyenoord bijvoorbeeld. Die week daarna kan je ook verliezen. Dan speel je nog een keer thuis tegen NEC, bij wijze van. En dan gaat Ledesma nog een keer de fout in. Ik noem maar wat voorbeelden. En dan moet je nog een keer uit naar AZ. Die verlies je. En dan heb je in één keer
2 of 3 puntjes in 4 wedstrijden en je loopt 9 punten achter. En is de crisis daar. Want Zomaar, hè? Ja. Maar dat ontstaat wel ergens, zeg maar. Maar dat is best wel moeilijk als club en als trainer. Van hoe lang ga je door met de selectie? Ja. Deze, moet die nu houden? Ja, die wil eigenlijk weg. Die wil naar Monaco, kan geld verdienen, bla, bla, bla. Maar eigenlijk moet je hem houden, want je hebt geen rechtsback. Ja, Karsdorp. Ledesma is hem eigenlijk een middenvelder. Dat die vast zien slimme blessure, noem het zien. Hij komt vast de Mauro. Ja, de kwaliteit natuurlijk. gepraat. Jongens, ik stuur dit stukje aansneven op naar Omroep Brabant. Misschien had zij de... Nee, maar het is als trainer ook wel eens lastig. Zeker. Wat vind je van die Lukovic eigenlijk van Heerenveen? Spits. Nou ja, daar zit al wat meer leven in dan Release. ja. Nicolescu. Ja. Ik vind Nicolescu 4 de beste spits. Maar goed. Dat was de ronde Waar ben ik? daarin. Maar Nee, ik wil nog één ding. Sander, ik nog wat uitlezen. Dan moest hem eerst wat uitlezen. Nee, maar ik wil eerst van die weten van hoe zit het met Peter van der Vlag? Nou, want ik Sander zie het Sarah te zien bij die stellingen. Er is een regel, die is dit seizoen ingang in de eredivisie. Die gaat volgend jaar in de KKD. En dat is dat je als keepertrainer ook een bepaald diploma had. Ja. Goalkeeper coach 3. En dat had Van der Vlag net. Sterker nog, die is nooddwander met 2. Ja. Die Materne Treien nog dwan. En die regel, die gaat volgend seizoen in. Dus hij had nooit valideerd dat diploma. Dus zat het noostiert. Maar het kan nu gewoon op ziek naar een oren keepers trainen. Ja, en het probleem is dat de wijze van doseren nogal geautomatiseerd is. En ja, Peter van der Vlag is toch nog wel van de generatie postduif, zal ik maar zeggen. Geen laptop trainer. Geen laptoptrainer. En hij houdt ook om dat hij daar heel veel moeite mee heeft. Dus voor hem is dit een rijste breiberg van ellende wat op hem afkomt. Maar hij is heel matten. En Cambuur ken ik net oorzaak zeggen. Nee. Hij had een diploma net. Dus Hij zie ik het wel naar een plak voor hem. Sander Bosker is materiaalman worden. Bij Twente, want die Bij koert Twente, want je hetzelfde, hè? Ja. Nou ja, Peter Vlag kan nog speaker worden als Rijn stopt. zo is het. Dat is ik eigenlijk op de Oh, jij was toch speaker worden? Ja, op dit moment sta ik daar boven het lijstje. Oh ja, maar Geert... Kun je een oefening? We matten er eventjes... Nee, we gaan niet oefenen. Maar Geert heeft ook nog een vacature, hè? Want ze bent dwanden bij Cambuur om een rol te zieken van Geert. Geert is dan een beetje een tipje van de sluier. Jongens, ik begin werkelijk verschrikkelijke overeenkomsten te vertonen met Lars Lamboy. Oh jee. Dus je hebben wel in de gaten. Er wordt net zo volle verteld nou. Maar ik had toch vreed weer even een gesprekje. Oh, mij waar? Ja, nee, dat zei ik net. Maar dat is vreed een peteer, maar de directie van... Nee, ik kan peteer gewoon even oriënteren. Oude vreed. Zeker. Hoe die toekomstige functie. En er lezen wat mogelijkheden op meerdere vlakken. En het is echt om mij om daar wat naar te zien. Maar dat is echt om Cambuur om naar te zien. Geert, al wist wij binnen volgers. Ik denk dat we eruit komen. Wij doeken de bob op. Ik had begrepen dat het wat in de hospitality is. Als u dat dan ten koste gaan van hier? Ja, ik hou op als verslagjouwer. Oké. Dat is al, maar dat heb ik in juni vorig jaar al besloten, omdat het dit is mijn laatste hier. Ja. En en ik wil toch wel een beetje betrokken blijven bij van alles en nog wat. En zeker, ik kom al 30 hier bij Cambuur. Dus dat vind ik toch wel heel grappig. Sander, dat Geert ik heel vaak. Die gaat dan op zijn onderbuikgevoel. Wat zei die onderbuik? Wat is de rol van Geert? Denkst u? Misschien bij Cambuur? Ik denk dat hij iets... Misschien was het wel een dubbelfunctie. Nee, zonder gekheid, maar... Een dubbelfunctie? Nee. Maar als stadionspeaker zou ik het echt wel heel erg Dat is het graag willen horen. Die stem, serieus. Ja. Als Rijn stopt. Maar ik denk dat daarvoor, op het moment dat dit nou besproken... misschien iets met in de persruimte als regelaar... perschef? Ja, die kant op. Ja. Ik denk iets voor sponsoren. Dus wel voor de wedstrijd zijn praatjes, sponsoren, wat een beetje smoek vertellen. Oh ja, tactisch. Ik denk dat ik gelijk heb. Dat hoe correct is. Ja. Ja, hè? Sander had gelijk. Had Sander gelijk? Maar ik Jongens, weet... persmannetje. Geert van Tuinen, het persmannetje Mocht van ik Cambuur. ergens gelijk hebben in die richting, ik wist het echt niet. Misschien... Dat zit er inderdaad in te zeggen, ja. Ja, klopt, ja. Geert houdt hem stil. Jongens, we zitten op het oeren begin. De overdenkingen. En de eerste is van Sandor. Hilterman of Afolabi? Hilterman. Makje. Oké, dan geven we nou... Wat heb je hier steen eigenlijk? Oh ja, natuurlijk. Ik heb het oppast. Andor, Guus Hiddink of Sander van der Heijden? Sander van Heijden natuurlijk. Ja, dat is mooi. Roelof, een prachtige Sander van Heijden. ontleiding. Een prachtige ontlading. Of liever een dikke middelvinger. Middelvinger. En Ja, het zit diep.
Het zit diep. Mag niet op terugkomen, hè? Nee, we komen net op even om. Na de uitzending terug. Uit. En Geert, de laatste is voor jij. Een rol in de catering bij Cambuur of liever perschef bij Cambuur? Ik denk dat ik heb een goede vriendin en die zit nou in de catering. Ik denk dat ik daar maar wat koekjes wil. Wil je er helemaal niks van. Geert, heren, maak je dank. Sandor, hartstikke leuk. En nou ja, we hebben weer een mysterie ontrafeld. Geert van Thun, dames en heren, wordt de nieuwe perschef bij SC Cambuur. Bij ingang van het seizoen. Groot nieuws. Applaus. Applaus, ja.